Het huilspelletje. Een monoloog van Gabrielle Woman, vertaald door Therese Kornips en gespeeld door Henny Orry. Regie, Willem Tollenaar. Deze monoloog is eerder uitgezonden op 20 januari 1981. Zusje van me. Ik zou nou toch wel eens willen weten of jij eigenlijk nog naar me luistert. Psst. Nou. Doe maar hoor. Zo ben ik nou ook weer niet. Nog allemaal. Op mijn duimpje. Oh ja. Het huilspelletje. Eens kijken hier. Boer, vrouw, koning en de aas, alsjeblieft. Nou, ziet dat er even mooi uit, hè? Alsjeblieft, imposant gezelschap. Hij schrijft toch uit, Emmy, heus hoor, alsjeblieft, hou op. Ik meen het eerlijk. Schiet je toch niet meer te binnen? Wat een onzin ook. Ik bedoel om uit je humeur te willen zijn als je al lang bent vergeten waarom. Schij dus uit, schat. Bovendien is het niet erg aardig om zo tegen iemand te blijven wrokken. Dana, I know all there is to know. En de rest weet ik ook nog allemaal. En die zusje mijn. Alles. Gewoon alles. Weet je, ik heb er altijd naar verlangd in de tijd dat we het beleefden. Hè? En het allemaal aan de gang was. Ah, toen verlangde ik er al naar, hè? Om, nou ja, naar dit hier, om zo te zitten kaarten en zo, en daarover te praten. Om het weer allemaal op te halen, bedoel ik. De 4 en de 5. Ja, op die manier maak je het 2 keer mee. Vakanties in Engeland bijvoorbeeld. Ik ken alle stations er uit mijn hoofd. Om te beginnen bij King's Cross. Caledonian Road, Holloway Road, Arsenal, Finsbury Park. Weet je nog, weet je nog? Ach, weer. Onze leuke saaie middag. Hè? Huh? Nee hoor. Nee. Nee, is niet waar. Is niet waar dat ik al het akelige buiten beschouwen liet. Nee, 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 echt niet. Hier de 7, de 8 en een zwarte 9. Ziezo, die zijn alweer weg. Ja, pas op hoor. Pas op als jij er een 10 bij legt, hè. Nee, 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 liefje, nee. Ik heb geen oogkleppen op enzovoort enzovoort. Ik laat niks weg. Nee. Ook niks van onze verloofde Richard en ons tweetjes. Met z'n drieën in het standhuisje. En dat hij daar toen alleen met jou op uit begon te trekken. Samen langs de zee lopen. Wist ik wel hoor. Jullie maakten plannen. Jij zou je baan opgeven, die hondenbaan van je, bij het archief. Hè? Ach nee, dat was het toch helemaal niet? Ach, onzin, nee. Dat praatte Richard je aan. Ja, tuurlijk, hij. Om de ridderlijke held uit te hangen, ja. Jij hebt je hele leven graag gewerkt, hè? Huh? Iedereen bij ons thuis werkte toch graag? Huh? Denk maar eens aan moeder. Ik zie dat nog, zeg. Knalrood in haar oude plunje door het huis jakkeren en stolen in wolkenstof. Oeh. Nou, een vader die tegen iedereen moest zeggen, mijn vrouw die kan helaas niet meekomen. Ze is 's avonds doodop van het gebloed er in het huishouden.
Ja. En daar lag ze dan, in bed. Bedolven onder de onoplosbare kruiswoordpuzzels. Tuurlijk half in slaap als die thuis kwam. Met zijn vriendelijke doodbiddersgezicht. Ja, ja, zusje. Ja, ja. En jouw gezicht. Ingelijst door het raam. Toen we wegreden. Richard en ik. De tweede zomer. Zonder jullie allemaal. Je radeloze, lieve gezicht, net zo precies. Je kindergezicht, zo. Zo zacht en gevoelig. En mijn glimlachen. Veel plezier. Goeie reis. Wees voorzichtig. Doe veel groet aan de zee, hoor je, Flora? De zee. De zee. Zeg een goede dag van me. Ah, dat heb ik al door gedaan, Emmy. Aldoor. Ik zei, Emmy, mijn lieve kleine ladyblanke zusje, verkommerd in de catalogiseerkelder van het staatsarchief. En ik en Richard, wij moeten je de hartelijke groeten van haar doen. En dit keer praten wij over de toekomst. En Richard en ik. Ik zal huis en ouders verlaten. Mijn broer, de kippen, de straat. Ik hoef geen werk op te geven. Zo gek, hè? We hadden naast ons weer die mensen met die poedel. In het huisje rechts van ons, gek, hè, Richard? Net als de vorige keer toen Emmy erbij was. Alleen zegt Emmy dit keer nooit, die vrouw doet me zo aan tante Clara denken. Dat zeg ik dit keer. En mijn afwezige zusje Emmy zit niet op een antwoord van me te wachten. Ach, wat wil je? Ik was toen vaak niet in de stemming. Ik hield mijn mond, ja, ja zeker, ja. Nou ja. Nou, moet je nou toch eens even kijken, hè? Hier. Eén zwart, al zwart. Hele rouwstoet in mijn hand. Hier, ik heb mijn hand vol met schoppen en klaveren. Zo. Allemaal zwarte kaarten. Hoe is het mogelijk? Ja. En jij, lieve schat, jij gunde ons dat reisje best? Vertel eens. Zie ik het goed? Trekt mijn zusje nog steeds een lang gezicht tegen me om? Gut, en dat weet niet eens meer waarom. Wat heeft het dan voor zin? Wij tweetjes, Emmy. We hebben altijd het beste met elkaar voor gehad. En daarna gehandeld, echt waar. Ik was van meet af aan de actieveling, liefje. Terwijl jij, och, jij was eigenlijk overal te teer voor, hè? Ja. Nog mooi dat we met pijn en moeite een baantje voor je vonden. En je hebt je toch leuk aangepast? Voor die tijd had niemand dat durven hopen. Ik bedoel, om jou ergens onder dak te krijgen. En net zo min had iemand ooit gedacht dat ik nog eens degene zou zijn die thuis bleef. Notabene, ik, met al mijn energie en zo. Tje. Papa, papa. I know all there is to know about the crying day. Het huilspelletje, Emmy. Ja, ik weet alles nog. Oh, ik weet nog van die gekke dingen als broertje Arthur zijn lievelingsbeer. Weet jij nog? Was warm en heilig. Ja. Wat zou het voor hem wezen vandaag, zei ik tegen Richard. In mijn zomer samen met Richard. Zo'n lila-blauwe zee tussen de zandbanken. En verderop grijzig-blauw. En de lucht zoals die er nou eenmaal uitziet bij zulk weer. En zeg ik tegen Richard,
Dit weer zou nou ook precies wat voor mijn ouders zijn. Ah. En over jou heb ik het denk ik ook wel gehad, ja. Ja, Richard en ik met een rustig, zwijgzaam ontbijt achter de rug. Geen gezeur van heb je goed geslapen enzovoort. Ach, Emmy. En vader met zijn hoffelijk ouderwetse gebuig naar alle kanten. En dat, oh, dat gewrijf over zijn knie en over zijn arm. Om een of ander pijntje te simuleren. Of, nou ja, wie weet deed dat werkelijk zeer. Hè? Ja, hoe weet ik dat nou? Hè? Ik kon alleen maar niet uitstaan dat jij altijd blindelings aannam wat hij zei. Lekker uitgerust. Oh, daar staat hij weer verfomfaaid uitgeput. Ah, kijkt ons om de beurt schichtig aan. Nee, helemaal niet, als je het dan weten wilt. Oh, wat naar nou. Ah, dan gaat hij weer ergens zitten. Emmy, lieve, help vakantie met het hele gezin, terwijl het ontbijt al lang voorbij was. Nou ah, ja. Ja. Nee, moet je nou die rouwstoet kijken, ze. Zo zwart heb ik het nog nooit gehad. Ik krijg er niks van zwarte kaarten bij. Hoe vind je zoiets? Eén zwarte als wat. Niet beledigd zijn, hoor. Pas op. Iemand die zich niet eens kan herinneren waarom. Was ik belachelijk. Oh, wat ook maar zeggen. Ja, die kan ik ook nog kwijt. 7. Nee. Arsenal, Finsbury Park, Manor House. Turnpike Lane, Wood Green, Bounds Green. Arno's Grave, Southgate, Oakwood. Cockfosters. Allemaal uitstoppen. Niets ben ik vergeten. Niets. Het lege huisje op ons tweetjes na. De leegte eromheen. Er ligt geen vader in een lichtstoel. En hij staat er ook niet uit op. Rusteloos, zuchtend, alweer besluiteloos, alweer alles beu. Hij wrijft niet over zijn arm, hij jaagt geen moeder overeind. Ze is er niet, hij is er niet. En dus zie ik ze nu ook niet ginds aan de zee staan. Ik hier, in de hoogte naast Richard, in de deur van het huisje. Nee, nee, ik hoef niet opgelucht adem te halen dat ze weg zijn. Wordt me bespaard, ze zijn weg, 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 weg. Ja, ja, ja. Zit allemaal nog hier, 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 binnen in dit hoofd. Allemaal. Oh. Ik kan me daar helemaal in terugdenken. Oeh, bijvoorbeeld nu, nu ga ik het water in. Oeh, koud, Emmy, koud. Oh. Ah. Ik doe de zedengroeten van je. Ja. Oh, het zou te koud zijn voor mijn kleine zwakke Emmy. Te koud voor dat kleine zwakke blaasje. Ah. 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 Mijn huid ruikt vissig na het zwemmen. Nee, nee, Richard ruikt het niet. Hij verroert zich niet. Zit als altijd met zijn verrekijker op de loer naar dikke vrouwen. Ja. Of hij smeert zich in met zonnebrandolie. Ah. Veel meer was er ook niet van hem te verwachten. Hm? Ja, ja, de zomer daarvoor trok hij er met jou op uit. Ja, dat is zo. En hadden jullie allerlei plannen? Nou ja. Emmy, je begreep het meteen. Je begreep het meteen, hè? Toen ik tegen je zei, denk aan ons, Emmy. Emmietje, denk aan mij, je zusje. En alles wat wij samen hebben. Zulke dingen als het huilspelletje. Zou je zoiets ooit met Richard kunnen doen? Of met wie dan ook? Nee, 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 nee. Dat is een andere wereld, daarbuiten. Alles wat niet bij ons tweetjes hoort, of voor mijn part bij die rare familie van ons, is anders dan onze eigen wereld. Wij staan op onszelf. Geen mens die ons kan begrijpen. Wij zitten op een rare, unieke, op een fantastische en een verschrikkelijke manier ingekomen. Kapselt in onszelf, Emmietje. Huh? Zet niet zo'n gezicht. Hé, jij.
Trek je mondhoeken niet zo omlaag. Nou ja. En eerlijk gezegd, vond ik het een beetje onnozel, hoor. Ja, zo dik als je soms deed met Arthur. Je broertje nota bene en dan zoveel jonger. Jij als ouder zusje had een beetje meer, afstand. Hè, doe toch, doe. Stil, wind je niet zo op. Ik bedoel alleen maar dat je opeens samen met hem helemaal mijn sjoggen ging doen. Bij zijn tophits. Als dat knorrige, te kleine gezicht van hem zo begon te stralen. Nee, dat werd nou niet zo voor zoete koek van je aangenomen. Het was ook onwaardig. Jazeker. Even kijken hoor. Hier. Boer, vrouw en de koning. Ja, komen wat er van komen. Oh, nou geen idee waar die stomme aas zit. Ik heb niet graag, hè. Ik heb niet graag een aas in mijn hand. Nee, maakt me onrustig. Ja, zeg de zegenige dag. Zeg de zegenige dag. De honden. De hengels. De zwarte vliegervogels als voorboden van storm op zee. Het onnozele blauw van het water. Of het er zo weer kon zijn. Ludwigs strandpaviljoen. En daar, langs de vloedlijn, onze ouders. Klein, parmantig en verloren. Oh, hun goede humeur onder het eten. Onze tafel voor 6 personen. Oh, geen tafel in het hotel die zo vol zat. Jij zat aan de linkerkant van Richard, ik aan de rechterkant. Richard naast vader. Oh, die twee gunden elkaar geen hap. Nu hoor ik ook nog het gemummel van moeder. Wordt er daar eigenlijk geruzie? Ach, en met jou. Nee, met jou was het echt toen wel al begonnen, Emmy, liefje. Erg, ja, erg. Oh. Ik merk het wel, ja. En ook dat Richard het merkt. Je kon echt dan niet meer goed op jezelf passen, zacht uitgedrukt hoor. Speel uit die kaart, speel uit, kom eens voor de dag met je zwarte pracht. Oh. Nou. Arm ding. Arm schatje. Nou. En het ging precies als met die arme tante Tine. Tante Florentine. Mijn peetmoeder en mijn trots en glorie vroeger. Ah, de trots van de familie. De eerste en enige in de familie toen ze, ja. Met een buitenlandse reis op de naam. En met bals en feesten en, en juwelen. Ja. Richard en ik. Wij hebben het eerst aan je gezien. Ja. Ja, voor mij was het natuurlijk makkelijk, hè. Met tante Tine's ondergang als voorbeeld. Maar hij kwam er uit zichzelf achter. Ik heb hem niet of nauwelijks ergens op gewezen. Nou ja, Emmietje. Dat doet er niks toe, hoor. Nee. Maak jij je maar geen zorgen. Mij heeft het nooit gehinderd. Mijn liefde voor jou heeft daar... geen ogenblik, maar dan ook geen ogenblik onder geleden. Ja, bij een man ligt dat natuurlijk anders, hè? Helemaal trouwen en zo. Dat zit er dan allicht niet meer in, ik bedoel. Lief, argeloos schatje. Altijd weer die pogingen tot tafelconversatie als iedereen al lang verstomd was. Versteend van het ruzie maken. Altijd weer je nergens op slaande vergissingen. Oh, en al die schepen die je van waar jij zat voorbij zag komen. Maar Emmy toch, dat is geen zeilschip. Dat is een wolk. Wat? Je verbeeld je dat het regent? Regent.
Meen je dat nou? Ze verbeeldt zich dat het regent. And then before you know where you are, you're saying goodbye. En een vier. En een drie. Je bleef je maar vergissen. En je hield voet bij stuk. Moeder steunde je. Richard dreigde je. Zwaaiend met zijn mes en vork boven een stuk vlees dat je aan hem en niet aan vader had afgestaan. Tourneau. Filet mignon. Ja. Richard had kwaad verder. We zeiden tegen hem, wees nou stil. Laat dan nou. Ze heeft je een stuk van het vlees gegeven. Ja. Alleen omdat het niet doorgebakken is, bromde niet alleen daarom. Ach, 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 en broertje Arthur en ik, we kregen onze slome, liefdeloze lachbuien, maar je ging rustig door, Emmietje, met je hersenschimmen. Kijk, daar is een vlieger, oh. En dan was het stevast een vogel. Oh, wat een mooie meeuw, moet je kijken. En dat was dan een vlieger, ja. Ja, liefje. Moeder zat met kleine rode oogjes tussen gezwollen oogleden langs ons heen te staren. Had altijd ontstoken ogen. Elk jaar weer aangetast door de zeewind. En de uitdrukking in die ogen van moeder heette angst, Emmy. En die weersprak alles, alles wat ze zei om ons gezin keurig netjes bij elkaar te houden. Of om mijn en jouw vader tenminste op te monteren. Ah, die stribbelde tegen, die wilde niet worden opgemonterd. Zoals ik hem daar aan tafel zie zitten. Zogenaamd zonder trek. Eet te weinig, eet toch, eet toch. Die moeder. En jij precies eender. Stel naar Ievelingen dat jullie waren. Jullie waren blind voor zijn heimelijke uitgekiende gulzigheid, jullie twee. Jullie hadden helemaal nooit iets van ons door. Niet één van onze constante boevenstreken hebben jullie ooit opgehelderd. Jullie wensten spotternij aan te zien voor lievigheid en kwaad voor grapjasserij. Ja. En het tien en de boer en de dame. Zo. Dit keer allemaal in het rood gekleed, wat zeg je me daarvan? Ach ja. Maar voor jou was het ondanks alles toch een mooie zomer toen, ja. Je kwam je kelder uit. Mijn bleke schatje, een mooie gezonde periode tussen je catalogiseerkelder en de inrichting. Jij bent in tegenstelling tot mij altijd zonder zelfmoordverlangens het water ingegaan. Aha, ook nadat Richard mij ging voortrekken en niet langer met jou, Eda, zet niet zo'n gezicht. Toch gek, hè. Als het zo ver achter je ligt. Ik bedoel, iets dat treurig was of zo leek. Als het lang geleden is, dan verandert het in iets moois. Haast ook die geschiedenis met tante Tine. Ah, eigenlijk wel. Nou. Onze middagen daar in de tuin van de inrichting. Oh, het is de heetste zomer die ik gekend heb. Alles verdord. Maar zij had koud. Oh, zo koud had ze het. Ah. En daar zat ze hoor, met haar zoetigheden. Met haar snoepgoed. Helemaal vermagerd, maar het stond er wel beter. Ja, dat vonden we eigenlijk allemaal. Ach. En nooit wou ze ons laten weggaan, hè. Als de 2 uur om waren. Oh, één keer had ze allemaal kleren van een ander aan. Veel te grote schoenen, maar ze hield maar vol dat ze van haar waren. Oh, Emmietje. Als ik maar niet zo'n angst had gehad.
dat voorgevoel dat het met jou net zo zou gaan. Op een goede dag. En wat had ik niet gelijk. Nee. Niemand wou het zien. Vader en moeder al helemaal niet. Ja, Richard nog eerder. Arthur? Wat bedoel je, Arthur? Wou je zeggen dat hij altijd jouw partij trok? Nou, dat is dan fijn hoor, dat je die indruk hebt. Maar volgens mij liet het hem allemaal steenkoud. En waar zit hij nou, hè? Ligt ergens op een kamertje naar zijn tophits te luisteren, nou en of. Weet je hoe het klinkt allemaal? Of ik niet van jullie hou. Zo klinkt het, ja. En dat is niet waar. Dat is niet waar. Het is niet waar. Het is gewoon niet waar. Wat denken jullie wel? Hoe moeilijk of het voor mij is. Ik heb altijd te kampen gehad met schuldgevoelens. Dan ben jullie. Nee, daar blijven jullie van verschoond, hè? Maar ik. Waar ben ik niet de schuld van? Waarvan niet? Noem eens iets. Ik was het toch, hè? Die tante Tine dan naartoe gestuurd had. Met mijn gezeur. Is veel te veel voor je om er in huis te houden. Ze weet echt nog sterk meer. Het is voor iedereen het beste. Ook voor haar. Nou, moeder wou en wou niet. Ik heb de nodige stappen gedaan. Later met jou en Mietje. Zo gaat het niet langer met haar, echt niet. Vanochtend vroeg ze naar de school thuis. Net als in de tijd tante Tine. Ah, ze heeft zich weer van onder tot boven vuil gemaakt. Ze heeft zitten snoepen. Jazeker. Zo blij, schichtig, gespannen als ze me aankeek. Oh, zo bang van te worden. Maar bedenk wel, sinds een jaar geleden dat Emmy het archief eraan gaf. Nee. Werken zal ze niet meer kunnen. Arm zusje. Zusje! Arsenal Finsbury Park, Manor House, Turnpike Lane, Wood Green. Hé, hey, Emmy, Wood Green. Oh, onze gezellige, heerlijke wandeling. Oh. Konden wij het niet goed vinden, hè? Ik bedoel in die voor een ander misschien rare combinatie. Twee vrouwen, één man. Richard en wij tweetjes. Nou? Ah, van kind af aan, schat, zijn wij één geweest. Jij en ik. Wat had je nou zonder mij moeten beginnen? Zwak schepsel. Ah, en al die moeilijkere dingen met een man. Ik bedoel nou, ingewikkeldheden en zo. Nou, heb ik je voor gevrijwaard? Denk niet dat het enkel maar zoenen en strelen en gezelligheid is. Oh, nee. Niks ervan. Nou goed, ik heb het voor ons allebei opgebracht. En toen konden wij met z'n tweetjes weer lieve, rustige dingen doen. Zoals het huilspelletje. I know all there is to know about the crying game. Hier, het terras van Hotel Wilhelmina. 'S Ochtends tegen 10. Die zomer met z'n allen. Vader en moeder. Rillerig, vrolijk. Ah, ze wilden ons weer gezelschap komen houden aan het ontbijt. Jij was de enige van ons viertjes die een vriendelijk gezicht zette. Maar dat wil zeggen, ik deed het misschien ook wel eens. Maar mij kost het moeite. Alleen jij, mijn arme warhoofd, jij was argeloos. Net als onze ouders. Die de moed maar niet opgaven met ons. Vader, na zich zoals gebruikelijk links en rechts uit de naad te hebben gebogen, hij is er immers niet. Stil nou maar, hij is er niet. Rustig aan. Vader zucht.
Hij denkt erover, zegt hij. Om ons plan voor vandaag. Ergens naartoe met de auto, met z'n allen. Naar het dorp verderop. Naar de haven, naar de pier. Niet door te laten gaan. Niet door te laten gaan. Vol verwachting kijkt hij ons aan de een naar de ander. Ja, jou slaat hij natuurlijk over, Emmy. Van jou heeft hij niets te vrezen, hè? Te vrezen. Hij wil niks liever. Hij wil dat we tekeer gaan. Richard, ik. Oh, Arthur wat minder, die is er te lui voor. Hij wil ons kwaad hebben. Bangelijk snakt hij naar onze woede. Daar barst het al los boven zijn hoofd. Hoor je het? Hoor je het? Het gekrakeel? Het vinnige gekijf barst los. Ik hoor het hoor. Stil. De zomer daarna was het voorbij. Allemaal was het stil. Ik alleen met Richard. We spraken zo weinig. Was dat plezierig? Maar toch zag ik net als anders niemand op het strand. Met zo'n slechte stemming als ik. Iedereen had iets om blij over te zijn. Tje. En toen ontdekte ik die neger met zijn gezin. Te midden van alle vrolijke blanke gezichten. En ik en dat gezin. Wij waren anders. Overal in het rond een lichte huid en een goede stemming. En wij vieren afgezonderd. Zwart. En kwaadwillig. Hé, houd toch op, schatje, houd toch op. Wees niet zo koppig. Het is geen eczeem. Hoe vaak moet ik je dat nou nog verzekerd zijn, galbulten, doodgewoon galbulten. Tja. Niet voor reden vatbaar. En om het tot op de dag van vandaag niet van me aan te nemen, dat en de rest. Net als vader en moeder in de tijd op hun sterfbedden. Kreeg het allemaal nog eens door hoor. En ook dat het geen galbulten waren die uitslag doen. Emmy, waar je last van had, maar eczeem. Iets waar ik een hele voorraad medicijnen voor bij me had, maar waarvan ik je niet gaf. Omdat het beslist galbulten waren. Hier. Als, twee, drie. Zo. En hier de koninklijke familie, lieve schat. Alsjeblieft, gewonnen. Glansrijk gewonnen. Oh. Ja. Wat is er erger dan zwijgen met een zucht? Vertel jij me dat eens. Pijn. Slapeloze nacht. Verdriet. Ik heb er nooit naar gevraagd omdat... Ja, die rare reumatiek van jou, die pijn in je arm, ik bedoel... Was net als bij vader vroeger, hè? Ja, begon het bij jou ook al op te lijken of je simuleerde, ik bedoel... Je wist het nooit, hè? God. Die verhitte vakanties... Altijd alles even verhit, het hele verleden, vind ik. Konden ze me nooit dus tot rust laten komen. En nu? Is dit rust? Deze onderworpenheid? Waar leef ik? In welk jaar, in welke maand van dit zieke leven? Dit zieke verleden, deze koorts... Wat heb ik nog over? En wie? Behalve jouw wrokkige gezichtje. Hé! Hey. Het zou haast eenvoudiger zijn hoor. Om weer heetgebakerd en driftig met jullie allemaal ergens rond een tafel te zitten. Op mijn hoede. Daar. Vader en moeder. Klein en trouwhartig. Zie ze aankomen over het strand.
Oh. Ze zijn op weg naar ons toe. Geen lichtstoel vrij. Nee, we staan er geen af. Ze willen weer aardig tegen ons doen. Ze zetten manmoedig een vriendelijk gezicht, maar wij staren naar de zee, de wolken, het zand, zo grimmig als het maar kan. Ten slotte maakte jij toen een lichtstoel vrij, Emmetje. En nou, ik zie hem. Nou ligt hij daar. Onze aftandse vader. Ja, Emmy. Ja, aftand zeg ik. Dat durf ik te zeggen, ja. Aftans. Zijn flautes beslisten het geruzie in zijn voordeel. Het ging bij ons niet toe zoals het hoort. En heeft Richard dat soms niet gemerkt? Ja of nee? Huh? Nou? En waar is hij nou, hè? Hier soms. En waar zou hij zitten? Als hij het niet had gemerkt? Juist. Hier. Aan onze zijde. Bij jou en bij mij. Waar of niet? Vader lag er nooit rustig bij. Altijd in het wiebelen en het doen. Zijn handdoek doet aan thuis denken. Een raar gezicht op het strand. Oh, wat zeg ik? Die lichtstoel blijft van nu af aan elke zomer leeg. Al klap ik hem 100 keer uit, zoals vroeger voor vader. Al zet ik hem 100 keer diep uitgeklapt, zoals vroeger naast het standhuisje neer. Ik zie hem daar niet meer liggen. Nooit meer wrijft hij wanhopig over zijn knie. Nooit zal hij het meer wagen om zich met de deur van het huisje wijd open tot op zijn blote lijf uit te kleden. Eigenzinnig, ongegeneerd. Zwijgend, bleek, lang uit, aftans. Uit op een praatje en door geen mens aangesproken. Nooit. Ligt hij meer zo in mijn gezichtsveld. Je komt niemand van jullie op de wandeling tegen. Je beledigt niemand. Je laat niemand in de steek of doodvallen of weet ik het allemaal meer. Het enige dat ik die zomer hoefde te doen was opletten dat ik mijn buik introk. Zo. Ja. Een troebele zee. Een troebele lucht. Troperig, slijmerig. Arthurs weer. En nergens een bekend verwijtend gezicht. En 's ochtends aan het ontbijt zit er niemand op mijn potje koffie te azen. Te azen, ja. Zij had alleen met gezucht en gesteun. Zuchtend had hij dorst, mijn gezellige vader. Liet de serveerster de hele tijd voorbij gaan, wreef over zijn knie. Zag zweterig bleek en stelde zich bloot aan onze pesterijen. Nam tenslotte van jouw thee. Maar wat hij wou, dat was mijn koffie, Emmy. Nou en of. En moeder hoort of ziet weer niks. En kijkt als altijd opgeruimd in het rond. Jij staat je thee af. En staart mij raar aan. Sta me niet zo aan. Ach, mijn zachte, warrige zusje, geloof me. De inrichting is de beste oplossing voor je huis. Denk aan de geometrische tuin. Je voelde je daar heel prettig, die paar maanden. Dat ging bij jou net als bij tante Tine. Die kon er ook best wennen op de duur. Ja, ze hadden vaak een lekker toetje. En hoe dan ook. Op het eind vond ze alles even mooi, zo mooi. Dat ze, toen ze doorging, de zon zag schijnen in die donkere kamer. En mijn blouse vond ze zo mooi. Zo wit. Zo wit, hè? Terwijl ik helemaal geen witte blouse aan had. Maar een zwart jack. Wat zie je er snoezig uit in die jurk? Dan zei je tegen mij. Boven je lege theepot. Maar jij? Hoe zie jij eruit? Dat riep Arthur. Je lijkt wel een griezelig klein dier zoals je eruit ziet.
Vader zuchtte en steunde. Oh, moeder snapte er weer eens niks van. Moet ik nou beledigd zijn? Vroeg jij. En je bleef me glimlachen. Hij zet een ander gezicht vooruit. Dat is Arthur weer, hè? Ja, naar achter of zoiets. Doe nou. Dat was vader, hè? Dat was vader. Hij zag er versuft uit. Ach, ach, ach. Je vroeg of Arthur je wilde beledigen. Ach, god. We zeiden dat het maar een grapje van hem was. Verdomme, Emmy. Dat verdomme ze uitgeleverd zijn dan vroeger aan dingen als vakantie, storm, drift, beledigingen. Onverzoenlijk zwijgen je. Je buik vol angst en verschrikking. Nee. Nee, dan nou. Nou vergeet je haast dat je een buik hebt. Of, wat is dat, hè? Dat van binnen in elkaar krimpt van angst. Nou. Nou kun je rustig dingen zitten te herinneren, zoals Cockfosters, Oakwood, Southgate. En dingen als ons huilspelletje. Vader dood, moeder weg, Arthur neergestoken, Emmy, mijn zusje. Omdat ik boos ben, omdat ik boos ben, ik, Flora. Ik. Nou, huil dan. Vooruit. Heere God. Angst. Angst, mijn troost, mijn rood signaal, mijn schild. Hier staat Richard. Het eerste jaar jouw verloofde. Het tweede en derde jaar de mijne. Zijn arm tegen ons opgeheven. Ter hoogte van onze gore, verflenste, huigelachtige gezichten. Opgepast, Emmy, opgepast, Flora, opgepast. Jullie dochters van een stel stumpers. Van een slappe, huilerige familie. Smiddags na vieren. In de groene kamer. Weet je nog? Moeder aan de piano. Kippig met haar ogen half dichtgeknepen. En met haar mooie, timide stem. Oh, wij vroegen altijd om. Troost in tranen. Ja. Soepert. Soepert, Emmy. La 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 la. Nee, geen sprake van, Emmy schat. Het zijn goudbulten. Ach ja. Hè, dat gaat over. Oh, het lijkt in de verste verte niet op eczeem. Rood. Opgezet. Genadeloos jeukend, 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 jeukend. Je gesprongen hulpeloze huid. Ik zie je in het strandhuisje zitten. IJzig goed ik mijn zalfjes, capsules en zetpillen tegen je pijn. Ik bewaakte voor mij dat jaar overbodige middelen tegen eczeem. En laat jou over aan jouw eczeem. Het zijn galbulten! Maak jullie toch geen zorgen. Beetje uitslag van de hitte. Radeloos stonden jullie op kamer 2 bij elkaar. Vader en moeder. En Arthur en jij op een kluitje stonden jullie om je uitgestrekte, roodgevlekte armen heen. Om het eczeem heen. Richard, wacht op de gang. Knorrig.
Van simulanten en kleinzerig gedoe moet ik niets hebben. Van toen af trokken jullie er niet meer met elkaar op uit. Met z'n allen zonder een woord te zeggen op het pad naar het strand. Bijna zonder een woord te zeggen. Och, stakkers. Stakkers. Nou, rustig aan alsjeblieft. Alsjeblieft, zeg. Misschien mag ik je aan betere avonden herinneren. I know all there is to know about the crying game. Oh, Emmy schat. Wat waren wij Anglomaan. Ja, dankzij Richard. Ik ken het hele traject tot binnen, heen en terug. Vanaf King's Cross, met de rammelende Metropolitan Line via Baker Street. En dan de lange, lange rit via Kilburn en Willesden Green en Dollis Hill, Neasden, Wembley Park. En nu scherp links omhoog richting west. We buigen af van de Stanmore route. Als je tenminste niet weer eens verkeerd bent ingestapt. En Preston Road, Northwick Park, Harrow on the Hill, North Harrow. Onze heerlijke landerige uitstapjes richting Northwood Hills. Cornbrook Bitters, weet je nog? Richard's zuster liet het speciaal uit Manchester komen. Oh, een bocht, een bocht. Oh. Ja, ja. Ik heb het in mijn eentje over gedaan, jazeker. Heel gewoon. Als je daarom soms zo'n gezicht zet. Ik ben er in mijn eentje naartoe geweest, zeker wel. Per slot kon je niet weer vakantie houden, hè. Niet alweer uit je catalogiseerkelder tevoorschijn kruipen. Nee. Trouwens. Toen begon het met je, hoor. Je merkt het zelf. Want jij kon je spiegelen aan een voorbeeld, hè? Wat had tante Tine je gesteld? Dat je nergens meer controle over had, zus niet en zo niet, niet met dit en niet met dat, zou ik willen zeggen. Ja, je eten, je gedachten, allebei, hè? Ik heb je er wel eens in je slaap over horen eilen. Er lag te eilen over de tuin van de inrichting. Over die verdorde driehoek gras. Geel, geel, zei je steeds. Ja, geel. Voorbij. Verleden tijd. Waarom het steeds allemaal herkauwen? Grijze lucht, grijze zeewindstilte. Arthur's weer, waarom altijd dat oude zeer? Hoe vaak hadden we het niet plezierig? En hoe zelden hebben jullie gemerkt dat ik deed toch vaak best gezellig, hè? Of niet soms? Arthur's tophits, lieve praatjes voor de vaak verkopen met vader en moeder en met jullie. En ons huilspelletje, hè? Dat deed ik toch maar allemaal aan mee. Was het soms, nou ja, om maar een voorbeeld te noemen, was het nou soms kwaad bedoeld dat ik jou wijsmaakte dat het galbulten waren en geen eczeem? Hè? Wel nee, dat was gewoon om je te sussen, ja. En vertel me nou niet dat het zo gruwelijk jeukte en zo. En dat je nachtenlang kriebelig en radeloos was en geen oog dicht deed. Nee. Ten eerste kon ik horen dat je sliep, jawel. Ja. Nee, je hebt zoals bekend al van kind af aan zo'n beetje snuivend, geademd. Hè? Waar of niet? Goh, ik heb er als kind echt onder geleden. Nou, avond aan avond sliep jij het eerst in en dan lag ik te trillen van de zenuwen. Omdat ik enkel nog maar dat gesnuif hoorde. Ja, het was niet hard, dat niet, maar het ging maar door, hè. En het was ook niet regelmatig. Vaak met zo'n, zo'n kleine pieptoon erin, hè. Zo'n... Een vies leek er zo. Nee, dus je sliep toch maar, hè. Ja. Ondanks je eczeem.
Misschien niet zo goed of niet zo lang. Nou ja, zus, zulke dingen maakt een mens mee. Je slaat je er doorheen. Denk eens aan mijn eigen slapeloze nachten. Hè? 2 keer achter elkaar, elke maand. Nou. En toen. Vooruit nou. Kijk me nou lief aan, zusje. Nog 1 keertje desnoods. First of all kisses, then there are sighs, and then before you know where you are, you're saying goodbye. Oude, zieke, uitgedijde buik vol verdriet. Oude, troosteloze zee. Mijn oude liefde. En boven de kim alles wat we deden. Waar we aan begonnen. En wat we niet volbrachten. Samen met vader en moeder en met broertje Arthur. En met Richard. Zee. Oude getrouwen. Mijn bittere. Grimmige makker, oude brombeer, mijn oude medeplichtige zee. Aangezien ik het nu was die er met Richard op uittrok. Ik moet je de groeten doen van Emmy. Heel veel groeten van mijn zusje Emmy. Dieper, dieper, om iets waar te maken, om iets waaraan ik begonnen ben, af te maken, af te maken. Maar op de terugweg, dan werd ik altijd zo bang. Iedere keer als ik terugzwom, hè, dan haastte ik me telkens weer de priel of de muil, weet ik veel hoe dat heet, bij eb en bij vloed, hè. Die afstand tot het strand, die leek me altijd te groot. Ik was altijd doodsbang voor mijn hachje. Nee, ik wilde nooit echt dood. Nee, ja, en dat zou ik wel nooit willen, Emmy. Nee, ik heb er eigenlijk gewoon geen zin in. Weet je, ik ga liever zo door, hoor. Met al dat verdomde roeren in mijn verdomde grondige geheugen, weet je. Ik blijf liever maar zo verder gaan met jullie allemaal. En al dat gejank ertussendoor vanwege het een of ander en mijn herinneringen. Heere God. Ja. Nee. Ik ben niet levensmoe, gek, hè? Al helemaal niet als ik jou daar zo zie liggen. Nee. Ja. En de 7 en de 8 en de 9 en de 10 en de boer en de vrouw. Koning. Ja, aas. Nou kijk, nou die stomme aas die is weer eens de schuld. Dat ik geen complete zwarte rij op tafel krijg. Zo. Daar lig je. En daar dringt niks meer tot je door en geen aas kan jou meer opwinden. Nee, ik wind me liever op, eerlijk. Ik wind me liever op, hoor. Het waren galbulten. Misschien een ernstig geval, weet ik veel, het waren galbulten. Richard was niks voor jou. Ik had het goed met je voor. Vader en moeder waren aftandse mensen. Jawel. Arthur was een maniak. Hij deugde nergens voor. Zo is dat, ja. Redeneer het niet weg. Schei uit met dat vergoelijke. Schei uit met die liefde van je die ze allemaal in de hoogte steekt. No one, no more of the crying game. Nou, ik vertel je iets akeligs, iets gruwelijks, hè. Ik praat over iemands dood, over iemands waanzin. Ik praat over de inrichtingen, over,
over de heetste zomer die we allemaal hebben meegemaakt. Over het verzengde gras en over onze stikkende tante Tine. Huh? En dan begin jij te huilen. Jij het eerst. Jij langer dan ik. En nou wij samen. Samen huilen we. Je had altijd zo'n vriendelijk gezicht. Tja. Ja. Alleen wat dromerig. Maar lief. Weet je, doden zien er gewoon mooier uit als ze op het eind glimlachen. Doe niet zo wrokkig tegen me. Niet zo wrokkig. Zet niet zo gezicht. En niet. I know all there is to know about a crying game. I know all there is to know about a crying game. En met spektakel kwam een eind aan deze uitzending van de KRO op zaterdag 16 augustus op Radio 4. Ik wens u een goede nacht.